Dit programma is mede mogelijk gemaakt door schminkspecialist, Wheeler en Vegersmeubelen. De Rood van L11 Alaaf is een vereniging in ontwikkeling. President Ruud en Alt-Prins Bart hebben nu hun eigen residentie. Daar ontvangen ze gans vastelovend vierend Limburg. Alleen zonder mij, ihre president Tom, fundament, baken en verlosser huurt het natuurlijk nooit wat. Welkom in het Vastelovenscafé. Ongelooflijk wat han zijn in de vastelovend. Nog een paar dagen. Vastelovend vrijdag zo meteen dan. Beroepenvrijdag een hele. Beroepenvrijdag. Ik ga vrijgepakt. Ik wil niet werken. Waarom beroepenvrijdag? Ja, dus, ik mocht ze met de vastelovend nog niet echt verkleed zijn. Nee. Maar ja, vrijdag is wel leuk. Beroepenvrijdag, dus in de boa om, best wel aan de boa. Christen van die kleine toneelstukjes, die kleine theaterstukjes. Alle creativiteit en hele meteen bam Ja, rood. gelijk vol de gaan. Vooral nog een ganse week vastelovenscafé te gaan met leuke gasten. Vooral te Westbla. En CV Roger is een bijzondere club. Ik zie Vera alsof we ze naar binnen holen. Daar gaan we dan. Daar is ze dan. Daar is ze dan. De prins. En daar is de Welkom in de Westbla. met zijn elverrood. En maak plaats. En klatjes in de moord kreeg je Een medaille over de Scherpenpin. Welkom Roger's. Gewoon een schietje of ik met hem dansen kan. Een goed gespreksje bij je putje weer. Hey, wat hebben we de nieuwe prins toch Gerard. Denken aan het schminken, dat is ook wel wichtig, want vastelovend, daar huurt allerlei kleur bij. Ingrid, welkom. Dankjewel. Ja, de beste de schminkgoeroe van de provincie. Hè? Ja, dat zeggen ze. Valt volgens mij wel met, maar ik doe mijn best. Dat is een model bij de Kas, met die lievelingskleur, Kas. Wat is de fijnste kleur? Mijn lievelingskleuren zijn dit jaar toch wel blauw en geel. Ja. Geel has al aan, blauw vloog misschien een beetje bij het paas, maar dat is vastelovend. Hè? Dat maakt niks uit. Ingrid, gisteren nog rekening met had? Een beetje wel. Ik laat hem een blauwtje lopen vanavond. En een beetje tempo, want ja, voor 24 minuutjes, gaat dat lukken? Makkelijk. Kas, we gaan zien wat het van bakken. Hè? Zeker weten, komt helemaal goed. Applaus voor de schminkers! Ja! Jongens, het Prinsenrooie vrijdag de grote proclamatie. Weer gaat het weer, dat is de grote vraag. Bij CV Roger weten ze het al lang, want de prins heet Roger. Ja, dat klopt. Roger de wieveelste? De eerste. De eerste. Voor de eerste keer had hij hier een prins. Ja, ik ben prins van CW Roger, dus dat is sinds vorig jaar, dus dat is de eerste. En worden de gevecht om prins te werden of wordt het zo geregeld? Nee, ga niet verwassen dat een Roger zou werden. Ja. Dus bij jeugd worden bij het Prinsenrooie eigenlijk gewoon Roger werden. Ja, er stond Roger en Roger en Roger. Waar jullie die het fout houden? Ja, Dat ook nog, oké. We gaan hij eens even kijken. Verdond tijd, Roger, voor de jonge doelgroep aan televisie. Daar kijk je minst meer onder de 25. Dus de balken die komen erbij. En dan gaan we richtig Prinsenrooien. Ook dit jaar hebben we weer een flinke stapel kandidaten. Wordt het prinses Mario 1? Of gaan we dit jaar dan eindelijk op zijn Frans? Hebben we een tomtom nodig om door te komen? Of holt Tezenbekker zijn prinsenpak uit de kas? Komen we voor de slumste? Of komen we toch totaal de andere kant op? Pakken we even zo deze pools? Willen we wat wilders? Of toch het geluk van Limburg? Het is tijd voor het Prinsenrooien. God, Roger, wat een rijtje, hè? ja geweldig. Zijn het hoofdberekens? Wie best te werk gegaan om deze keuze te maken? Ja, ik had eens gedacht, dat kan ik muts gebruiken. Nou, laat maar zien, wie werd het? Frans, de eerste Frans Pollux. Oh, dat zou wel leuk zijn. Dat zou leuk zijn. Dit wordt het Prinsenrooie Roger, dankjewel! Ik strikkelde vastenavond met het jaar. En ik dan geen gekke kleuren in mijn haar. Mijn rammel bleef verstoken in een tuut. Met vastenavond wil ik dat me geen zuut. En mijn bekje dat blijft lekker in de kas. Ik ga de berg op met een skipas. Nu gaat ze rekens met Van André op viool. Met vastenavond ga ik lekker naar Tirol. Maar voordat ik die 3 dagen skiën heb gehad, dan wil ik terug met hem in mijn eigen stad. En dan schreeuw ik, dat dan ik nooit meer op zo'n speed. Die vastenavond mis ik in mij toch te wiet. Of niet te pruiven op winterland te stoom. Met een vastenavond laat ik mij knoetsmee ontgonken wacht.
dat dan ik doet mee. Ik heb zo'n speed. De vastenavond mis ik mich toch te wiet. Besef nu eindelijk, keer op keer, dat ik de vastenavond niets verlier. Handen met haar, ja die heb ze aan hart geleid. De lui die toch nog op vakantie moeten gaan. Kom met een hutje en een feestneus in het rond. In gans Tirol lakje mijn neus mistreed totaal. Scheng aan de gang is daar het lied van allemaal. Er is het weer de met die dag heen weg te gaan. De carnaval in is mistreed maakt niet vergon. En als mistreed een heren zie wordt op verplicht. Dat de mistreed de gist niet wordt verlicht. Want wat is carnaval zonder mistreed een heer? Hoe is een stad met zoveel lol en plezier op vakantie, jongens? Dat dan ik doet mee, ik heb zo'n speed. De vastenavond mis ik mich toch te wiet. Hoef niet te pruimen of op winterland te stoom. Bij de vastenavond laat ik mich nu mee ontgaan. Jumma, dat dan ik doet mee, ik heb zo'n speed. De vastenavond mis ik mich toch te wiet. Besef nu eindelijk, keer op keer, dat niet de vastenavond doet verlier. Wacht, jongens, Parkstad, dialect. Niet te pruimen of op winterland te stoom. Met de vastenavond laat ik mich nooit mee ontkomen. Gubba, dat laat ik nooit mee. Ik heb zo'n speed. De vastenavond mis ik mich toch te wiet. Besef nu eindelijk, keer op keer, dat ik de vastenavond doet verleer. Ching, boom! Ja, in het noorden van het land hebben ze de Bart WhatsApp-groep. En daar ken ik niet meer bij, want daar zit knatje, want daar zit barstikken vol. Maar hier in het zuiden hebben ze een Rod van 11, een CV Roger. Wie is dat zo gekomen? Nou Bart, het is heel simpel. Een jaar of 3 geleden waren we bij een ondernemer wat een feestje heel voor de vereniging in Heerlen. Ja. En dan stingen we eigenlijk met een man of 5 Rogers bij elkaar. En we eigenlijk gezegd, Roger. Het zou een keer leuk zijn als we daar het met gingen doen. Ja. En toen is dat geboren. Dus uiteindelijk zijn we met 5 Rogers begonnen. Nou, Roger Jans, en dan noem ik even de achternaam. Hè. Dat hij eigenlijk het ludieke idee voor iedereen aan te steken. En zodoende zijn we uiteindelijk nu met 17 mensen. 17 Rogers. En weet die kapper nog? Wie is die kapper nog? Dat is de ceremonie, is gewoon Roger. Hè. En de medaille ook Roger? Is ook Roger, alles Roger. Ja. Hey, en als het seizoen voorbij is, wat zijn dan eigenlijk de leukste dingen die je hebt metgemaakt? Nou, we hebben niet alleen het seizoen, we hebben het carnavalseizoen voor ons vuur genomen dat als er ergens een Prins Roger is, willen we daar geen op receptie gaan. Oké, dus als ergens een iemand Prins Roger wordt, mensen, Rogers, aanmelden, want dan kom je hier met de Roger, kom je langs. Bij de Facebook kan zich aanmelden. Ik wil het nummer van Roger natuurlijk niet geven, want dan werd het toen lastig gevallen. Via Ruud Kleine, 06. Ja, kan ik doorgeven. En we hebben zelf het idee geopperd dat als ergens een Roger geboren wordt, al is het in Friesland, kunnen we gewoon op kraamvisite even langs. Want ja, we willen natuurlijk wel de naam hoog hebben. Ik snap het. Want eigenlijk wij worden nog Roger tegenwoordig. Ik bedoel, ik heb een vriend, die is al in de 50, die heet Roger. En er zijn toch geen Rogers, maar we sterven van dat dood, of niet? Nou, ja, wat ze zeggen, we zijn langzaam een uitstervend ras, zeg maar. De oudste is 62, dat heet dan Roger, ja. En de jongste is ook een Roger. Wat zou ze tegen alle mama's in spe willen zeggen met een bolle boek, met een jongske in de boek, zeg maar? Ja, pak maar een Roger, dat is een leuke naam. En dan kom je hier bij shootjes zetten. Hebben ze nog een spreuk of niet? Olé, olé, vergeet de CV Roger. Zo gaat ja, geweldig, dankjewel. Dankjewel, Bart. Dat dingen de even nog niet. En de fijne was gelopen. Hey, heb je ook leedjes met een randje? Met een randje? Ja, best wel. Een beetje Roger rafelrandje. Ja, dat is heel erg moeilijk nu met dat
de inclusiviteit is dat heel erg moeilijk nu met deze machine hier is toch te kort. We hebben ook absoluut geen problemen dat dames erbij komen als ze maar Roger heten. Ik snap het. Nou, wat die liedjes betreft, heeft onze Joop wel weer een paar liedjes gevonden. Shanghai 不冰地界興，釘進行玩到變定。Ja, schitterend. Ik vind het wel echt een heel leuke, qua woordgrappen en zo, een heel leuk liedje. Het is niet dat ik de creativiteit niet waardeer of dat ik de vrijbuiters niet waardeer, maar ik zou dit niet meer doen. Nee, ik vind het bijzonder mooi. En ja, als je zegt van ken dit, ja, natuurlijk ken dit. Het is vastelovend een optima forma. Ik wil alleen al zo'n regel van hoi die Henk toes voor jong hai. Ja, ik denk, wie komt ze erop? Hij die Henk toes voor jong hai. Vingers uit de lei, vingers van die vlei, hangen ze een appel bij. Eigenlijk, op het moment dat ze zich niet meer zo zou kleden, moest ze misschien het liedje ook niet meer doen. Ja, weet je, ik denk dat het uit de jaren 80 of zoiets komt. Zo het wordt toch iets anders in de wedstrijd. Zoals dat nou nog schrijven? Ja, de eetgerei, dat is nog altijd hetzelfde, de menus. Dus het zou zomaar kennen. Het is een leuk gegeven dat de Limburgse dialecten dat die hele rare klanken hadden. En als je daar woordgrapjes van met kunt maken, ja, en dat klinkt een beetje Chinees, ja, waarom zou dat niet kennen? Als het nu uit zou komen, zou het dan nog uitgebracht kunnen worden, weet ze wel? Moet kennis vastelovend ook een beetje de rijtjes opzoeken, vind ik. Gewoon de quiz spelen, jongens. De Samba Telequiz. Het principe is makkelijk. Gewoon de ganse café vragen op te storen. Allemaal gestoord. Samba Telequiz. En de inhangende sambafoon in de angerhand en de telefoon. De kries een vraag. 2 opties. Als ze het antwoord fout, dan gaan ze zitten. We nog 1 minuut 11 nog steeds. De wint een pinko-uithang van onze erepresident. Die meteen ook de tijdsbewaking doen. Zet het type aan. Dan gaan we beginnen met quizzen. Dit is de eerste vraag. Wat betekent de Germaanse naam Roger? Is dat sambafoon, beroemde speerwerper, of telefoon, roemrijke wolf? Steek maar op wat ze denkt dat het antwoord is. Kijk eens het allemaal doen. Het goede antwoord is beroemde speerwerper, sambafoon, de lui bij telefoon. Nu ga zitten. Ga zitten. Ja, die zijn allemaal af. Welke, volgende vraag. Welke Roger speelde James Bond? Is dat sambafoon Moore of telefoon Roger Willems? Sambafoon is het goede antwoord. Die maken blijven storen. Telefoons moeten gaan zitten. Is het niet? Ja, we moeten doorspelen. Ik goede bel, maar dat klopt gar niet. Verhand Roger van Verhen de Geleende in Hoes. Wie hoort het andere lid van de Geleende? Is het sambafoon Marcel of telefoon Maurice? Telefoon Maurice is het goede antwoord. In Rempetem zitten 2 Rogers. Wie heet het derde lid? Is dat sambafoon Jan of telefoon Jo? Dat was sambafoon, dat is gewonnen. Sambafoon. Ja! Dat wordt een Samba Telequiz. Ja, zeker. Met hoofdvaste, de 11e Einzelganger-optocht. Dat is een groot jubileum en daarom komt we terug naar waar het alle nu begos is. Naar de gemeente Landgraaf, naar Rimburg, naar Brokkelse. Met nu een Einzelganger uit dat dorp, het icoon van de optocht eigenlijk 3. Ja, 3. Ja, dat is zo. De mascotte van de 11e Einzelganger-optocht. Hoofdvaste 15 maart dus live vanuit Brokkelse, oftewel Rimburg. In de tussentijd, even goed kijken of ik hem nog herken. Dat is een tijd geleden. Maar een applaus voor Roger Vliegen, alsjeblieft. Ja. Ooit lang in de tijd van 4x3 zwart-wit televisie bij de Geleende. Man, Roger, wie is het met dich? Ja, goed op zich, zeker. Op zich. Op zich, daar ja. hoor ik alle klein zwart gaat in truc. Ja, goed. Het zijn veel Rogers die denken, zou we de goede voor hebben, maar ik ben er. Hè. Ja, verhandig troet kunnen pikken en de richtige dus hij kunnen neerzetten. Ja. Toen was toen dus in die Geleende samen met Maurice altijd. Daar zien we nog her en daar opduiken als liedjesmaker. Daar zal dus soms nog wel op een kantuur gezeten noord te denken over leuke woordgrapjes en mooie akkoordenopvolgingen. Wat is toen soms tegenwoordig? De hond doet laten. Dus de hong is perfect op je weg nu. Ja.
Dan mag je het kilometers. Ja, dan mag je het kilometers. Nee, ja goed. Andere hobby's natuurlijk. Hè. Ik ben gewoon bij de fanfare. De spelen er altijd gewoon trompet met. Ik heb al ook mensen geholpen met LVK-nummers, met inzingen in de studio. Ja. En dat vind ik dan gewoon leuk om nog altijd Dat te zich doen. nog eens zien. Ja. Maar de komst toe, wanneer repeteert de fanfare zondagmorgen, denk ik normaal niet? Nee, op zaterdagochtend. Op zaterdagochtend. Ja. En dan komt ze binnen en dan gewoon die zitten en loesteren. En denk ik, potverdomme, dat had je geoefend, dat zijn van niet gewend. Ja, juist. Ja, zie ik dat doen. Hey, wat worden de tijd, Roger? Want Ja. de geleende, de lui kennen zich dat nog wel herinneren. Bomvolle zalen, de condens van de plafond af, de routebeslagen, vrouwen logen aan de feut. Ja, dat zeker. Ja, dan ziet het hij nog een beeld aan van Ja, allerlei beelden van. Ja. En ook dat viel op een gegeven moment allemaal weg. Ja, natuurlijk. De geest van een hele drukke periode. Ja, gisteren bent nog een hele rustige periode. Maar goed, daar hebben we heel bewust voor gekozen. Hè. Ja. Dus zit ik aan die kop te 7 uur voor die geleende. Geeft dat altijd zo als je ergens komt? Nee, Nee? dat valt wel met. Hoor. Zou dat je is nou ook- weer vergeten? Nee, toch? Nee, vergeet het zeker niet. Nee, absoluut niet. S'ochtends binnenkomt en zeg hey, die ken ik toch ergens van. Ja. Ja, bedoel, en dan gaat dat gesprek toch wel weer over. Maar het is wel wat rustiger, maar we vinden het wel nog leuk om erover te hebben en dingen nog te doen in de vaste loven. Ja, want wie komt hier dan nu nog bij elkaar? Gebeurt dat nog? Zijn er nog afspraken of wie werkt dat? Ja, er wordt gewoon gebeld van kinderen. Nee, kwast. De verzin is natuurlijk bij de fanfare. We zijn allebei lid van de fanfare. Dus daar zijn we op de repetities bij uitvoeringen en nummer op. Dus dat is verder geen punt. Ja. Ja, daar is het ook ontstaan. Hè, dus, En daar huurde het dan nog op? Ja, daar huurde het ook op. Ja. Ja. Zo zijn we ook teruggegaan met ons afscheidsfeest. Hey, weet ze nu dan die leedjeshuurs, want die werden natuurlijk nog helemaal afgedreven nu vooral. Ja. En dat? Ja, Ook in de keel. Emoties? Nee, trots. Vooral trots van, dit hebben we toch wel middels hobby bereikt en neergezet. En daar worden we ook ooit om begonnen. Want wie voor andere liedjes hoort, dachten van, hey, dat is wel chic. Dat zou we ook wel heel erg leuk vinden om dat ook te kunnen doen. En ja, dat is een beetje uit de klauwen geweest. Maar wel altijd nog met trots als ze huurs en zus. Dan denk van, ja, dat hebben we wel gepresteerd. Ja. Bent hoe de telefoon gaat en dan belde een gek dich op en dan zei ja, ik kreeg voor dich Roger nog een ander zangduo geduid. Zit er nog mogelijkheden? Ik dacht dat ze een andere vraag ging stellen of je nog wilde optreden. Maar voorlopig even niet. Ja. Ik zeg niet in de toekomst niet, maar voorlopig even niet. Nee. Nou ja, du reikt me de vraag aan. Hier zit een beetje het Oasis van Hulsberg. Ja. Voor 80 miljoen. Ja, voor 80 miljoen kunt ze me bellen. Oké. Ja. Maak applaus voor Roger Vliegen. Van is de tot de mokerij, lukt iedereen te zingen. Van is de tot de mokerij, steeds iedereen te springen. Het is vast de lobbedij, komt allemaal weer mee. Hey, wat leuk, hij is genoeg. Van is het op de koop. Als Limburg is de tolle poen, het schonkelt door mij heen. Ze snurrig is geen water meer, maar slechts zelfs nog meer. De Noordtocht trekt door ieder deur, ja Limburg is nu één. En Erwin en de ene met en geen stil alleen. Jongens, even stil. Van is het op de mokerij. Nu iedereen te zingen. Van is het op de mokerij. Zit iedereen te springen. Wat is vast de loberij. Om alle rollen mee. Hey, wat leuk. Hij is genoeg. Wat is het op de boek. We stoelen binnen duvels, de burger en Zuid-Wie. De bruidsen op de ogenblik met de bloed bovenlief. De ieder in de boetemond, hermeliekjes overal. Kom met die dwarrel door de straat, ja dat is carnaval. Jongens, dan gaan we. Van is het op de mokerij. Leuk iedereen te zingen. Van is het op de mokerij. Steed iedereen te springen. Het is vast een loberij. Komt allemaal erbij. Hey, wat leuk. Hij is genoeg. Van is de tot de moe. Van is de tot de moe. Ja.
Roger en alle Rogers met van IJsden tot de molkerij. Onze verslaggever Judith Kuipers roust door de ganse provincie, want overal is wel het toefje vasteloven of een chic verhaal te vinden. Nee, dat is alleen voor het beeld. Die geven we dich dadelijk terug. Echt nee? Hun 40-jarig artiestenjubileum. Dat hadden Tij en Marij toentertijd nooit gedacht, toen ze eigenlijk per toeval als zangduo bij elkaar zijn gebracht. Op een gegeven moment met de carnaval 1986 zit iemand, waarom zingt zich in Vendo? En ik stond bij Marij. Marij was de juffer van mijn 2 kinderen. Die waren toen nog, ik zal maar zeggen, 4 en 8. En die heeft dus gekoppeld. Hij zei gewoon, of ik zing bussen en tegels. Ik gewoon een liedje voor u geschreven. En in 1993 wonnen ze het LVK met dit nummer. Tot en met 2006 stonden ze onafgebroken in de finale. En toch hebben we Tij en Marij na die tijd niet meer op het LVK gezien. Op een gegeven moment kwam er een jaar dat ik denk, nou ga je dit niet meer om het liedje wat erin gestuurd is. Ten slotte vertolken we de lijn. Maar ik dacht, daar doen we de maker van het liedje geen eer mee aan. Want dan kreeg je zoiets van, het gaat over de cup van Tij en Marij. En niet zozeer, zo stond die er weer. En we gunnen het Jantje van de Slechter op de hoek ook, die kans. Dus we hebben gezegd, dan doen we daar niet meer aan mee. Maar dit zijn een paar revenuen van 40 jaar Tij en Marij. De Gouden Narrenkap, Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Om de benoemen tot Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Het jubileum wordt in oktober gevierd. Maar hoe lang kunnen we daarna nog van ze genieten? Dat binnen een jaar, 2 jaar, dat we dan toch langzaam zeggen, nu stoppen we. Maar zolang we het nog leuk vinden en zolang we het fysiek nog aan aankennen, gaan we geen op toeitnodigingen in. Ja. Ik heb geluk voor dich besteld. Ja, Kas, van mij mag ze nu even, dat is een beetje onbeleefd in een uitzending, normaal de telefoon erbij pakken, om zichzelf te bekijken wat het geworden is. Wat vind je ervan? Oh, superleuk. Ja? Ja, echt heel gaaf. Ook heel kleurrijk. En die glittertjes, ja, die maken het helemaal af, hoor. En veel blauw ook. Ja, heel veel blauw, hè? Wat een wens, hè? Blauw, groen, paars, alles erin. En ook wat bij mijn outfit past. Helemaal top. Eerste Vastelovenscafé, Ingrid, had het geraden in 24 minuten. Ja, easy peasy. Ja, maar live bedacht of lag er al een plan? Nee, er ligt zeker geen plan. Ik kijk eigenlijk altijd naar de outfit en van nu toch gewoon aan de slag. Nou, mag ik applaus voor Ingrid en voor Kas, want het ziet er prachtig uit. Hè? Ja, ja. En dan met Bart zit de eerste uitzending erop, hè? Ja, wel leuk, toch? Potverdorie, wat half vanmorgen. Ze hebben nog geen clubleden. Ik weet wat vanmorgen hebben. Ah, weet leuk. Allemaal prinsessen of zo, misschien een keer leuk. Dat kunt de week ook nog. Dat Oh, gaat dat kans is leuk. goed komen. Vastelovenscafé is morgen terug. Mag applaus voor de Wespelen, voor CV Roger, Einzelganger Dree en u allemaal. Dankjewel voor het komen. En tot de volgende keer. Haaien. Roger. Dankjewel. De vastelovend carnaval of de Fastnacht wordt in gans Europa gevierd. En natuurlijk in werelddelen waar vanuit Europa deze cultuur naartoe is geëmigreerd. Op veel Europese plaatsen speelt een angstaanjagende duivel of een demon een belangrijke rol. Deze wintergijs, die voor zerg en voor kelt en voor soberheid zorgt, die gehoorde duivel met zijn rook en stank, die heeft als rituele taak om ons wakker te schudden. Door te schreeuwen, door ons uit te dagen en door te bellen. Deze ontwakening is dus belangrijk en ieder jaar een traditie in heel veel Europese vastelovensplaatsen. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door schminkspecialist, Wheeler en Vegersmeubelen.